Het is olve een prachtige dag. Maar het is ek. Sint Maarten, de koeien hebben staarten, de muisjes hebben Ja jongens, jou is een applausje. Prachtig die in Sint Maarten. Het is olve, 3 keer het gekke getal. Maar toch joegen een soort perkus ook hoe je het jaar wordt. Ik was een band die het olve worden binnen extra in het Sintje zet. Want olve worden op deze dag is speciaal. Maar het kan natuurlijk nog volle speciale. Want Lise en Lieke die besleerden van de morgen om op olve ja, de vrouw op te komen. Eruit te vloepen bij de mem. En je bent ze de twalling in het MCL en de mem Lokweenske. Liesbeth Hoekstra. Maar de twa. En hij natuurlijk ook. Olve, 2 bandjes. Ah, leuk. En 1 eigen tweeling op 11. Dat is 3 keer de Romeinse 2. Nou, we adopteren ze als niet op vreedbaby's. Super. Nou, maar de mem keer trouwens alles goed. Dan deze week de eerste politietrainers die kwamen waarom uit Afghanistan. Onder haar ek Tjitte Veldstra uit Jesterwolde. Hij zit bij ons aan tafel. Robert Brouwer die betocht het wattersgoed van het Ier. En troch zijn werk als politiewoordvoerder is Wouter de Vries starig on een bekende Fries on het wun. En dit, het wordboek van de Frieske taal, is nooit 73 jaar kleren. Maar als je denkt dat het alleen nog om dit boekje gaat, dat is net zo. Tik hem aan, Robert. Je mag hem aantikken. Hartje flats. Binnen volle meer. Hey jongens, jullie hebben geweldig zongen. Ik jou hem nog even een lekker snoepje. Want je moet aanstaan. Ik ben bij de Dwarendel en morgen Sinterklaas. Maar hey, je hebt wel wat dingen voor u. Maar je mag ook nog even het spultje testen van Robert. Geef maar even steen. Dan kun je me even een lekker spultje doen. Dan ga ik nou naar de kok. Guido Panjer. Nou, het is een beetje traditie bij ons. De kok, band, mooi van alles. En deze kok, ja, die staat voor iets heel speciaals. Want je doet mooi on een WK. Eerst nog een EK, maar uiteindelijk het WK is het doel. Vertel eens, wat is dat voor wedstrijd? Ja, het is eigenlijk de grootste wedstrijd die er op internationaal niveau is. Dus het is echt het wereldkampioenschap Itensieren. En daarvan is nou eerst de Europese finale. En straks Waar is dat? De Europese finale is in Boedapest. Ja. Dus aankomende week ga ik naar Boedapest om daar te bezieken. Ja, toch te winnen. En dan Europa te vertegenwoordigen op die finale. Daar komt hier in Korea. Ja, ik zeg ik nationaal team de Netherlands. Dus jou bent steeds met de Wesley Sneijder van het Itensieren. Nou, ik weet niet dat ik de Wesley Sneijder ben, maar nee, we binnen inderdaad, we hebben een nationaal team in Nederland met wedstrijdkoks. En ik vertegenwoordig vanuit Nederland, dus uit dat team waar selecteert Nederlanders op die Europese finale. Nou heb ik wel eens gehad, ik moet die Bocuse door, dan kon ik dan die poldervaart aan hinnen, dat wie dan de wedstrijd. Nou, jou zei ze, dit is de wedstrijd. Maar er winnen altijd die Denen en die Zweden, die wonnen dat. Hoe kun jou nou überhaupt Europees kampioen worden en dan naar het WK het idee mooi doen? Ja goed, het blijft competitie en je moet daar in die 2,5 uur die je krijgt om daar die wedstrijd te sieren, ja, daar moet je het zien laten. En het was zo dat die Scandinavische landen die werken met een ontzettend groot budget en heel grote sponsors en die hebben zelfs wel misschien een streepje voor, maar ja, die moet het echt gewoon daar in die keuken zien laten. Okay, ja. Hey, ik zie hier het eten, ik zeg wat dit bij, ja, want we krijgen iets uit het Nuigerucht, van wat Johannes presenteert. Ja, klopt. Wij hebben een aantal ingrediënten die verplicht broeken maken in die wedstrijd. Ja? Nou, één daarvan is die jetboy, dus dat doe ik in mijn dessert. En ik maak je een stukje van mijn dessert maak ik hier voor je. Zodat Okay, je dat ik even jureren. Nou, zet het maar even bij die man op tafel bij u, lekker eten. Doe ik. En bij het publiek, die verzint het ook wel. Kom goed. Succes. Jo. Nou, aan tafel, 3 man. 2 politieman en een man die de speeltjes betinkt. Eerst even een dilemma. Wouter de Vries, een klokhuis. Dat je dat uit de auto smiet en je krijgt €180 boete. Is dat normaal in Nederland? Dure grap. Ja. Ja. Het verhaal had 2 kanten. Ja, oké. Ja. En dat wil ik het beter graag. Nee, wil je er net hoe zeggen. Nee. Robert? Ja, ik heb heel wat klokhuizen al weggegooid. Dus ik zou zeggen 160 lijkt me voldoende. Ja, oké. Maar als het jezelf gebeurt? Nog niet een boete, nee. Nee. Maar daar denken er nou wel om. Heb je het eruit zien? Elke keer als ik nu een appel eet, dan denk ik dat ik hem gewoon bewaar. Ja, nee. Dus het helpt wel. Ja, oké. Tjitte Veldstra. Ja, voor mij je komt krijgen uit Kabul. Ja. Hij heeft wel wat orenproblemen, denk ik, hè? Dat is een klokhuis. Daar gooien ze wat anders uit de auto, laat ik het zo zeggen.
Ja, Ja, wat dan maar liever een klokhuis. Nee, maar ja, ik las het vanmorgen in de Leeuwarden van gisteren dus. En ik denk, ja jongens, €180. Ik denk van, maar ja, wat Wouter zegt, is wel een ander verhaal als Ja, het. dat Ja. zit Ja. wel. Ja. verhalen van. En daar, misschien is een keer de zaak van het OM, eens een keer Nou ja. naar die gradaties te zien, naar die bekeuringen, naar de hichten van de bekeuringen. Maar als die Ja. van de fiets al mixt met zo'n appel, zo'n dikke Granny Smit, ja, dan zoek je. Nou, we beginnen. Dit is een orde discussie. Ja, nee, inderdaad, klopt. Nou, dan krijg je een civiele aanklacht. Ja, Ja, dat wordt heel anders hoor dan. En die zijn ook duur, hè? Ja, nou, Ja, echt wel. Oké. Wielst in Den Haag de politici hoe elkaar heen voelen hoe de politiemissie in Kunduz. Die Tjitte Velstra uit Jesterworde gewoon zijn werk. 4 maanden lang trainde hij politiemeesken in de Afghaanse haardstad Kabul. En van de morgen om 11:12 stapte hij in Amsterdam uit het vliegtuig. En je zit hier en daar ben ik heel blij mee, want ja, ik heb die verhaal nog net jet van die trainers. En er is toch een heel soort oezijn. Ja. Even waarom in Nederland. Toch wel weer blij? Ja, natuurlijk. Je bent altijd blij als je weer thuis bent. Ik kreeg afgelopen dinsdag van Wouter een e-mailtje. Of ik wilde meewerken aan het programma. Ja, natuurlijk doe ik Ja, dat. want Ik je bedoel, hebt wel wat te vertellen? ja, 4 maanden Kabul heb ik inmiddels achter de rug. Ja, dan maak je heel wat mee. Ja. Ik wil het eerst even duidelijk hebben, want we hebben een heel soort discussie gehoord in de krant over Kunduz. Ja. Daar zijn politietrainers. En jou ziet in Kabul. Wat is het verschil? Het grote verschil is dat Kabul, dat is een missie die door de EU is ingesteld. Die dus door de EU daar is geplaatst. De missie Kunduz, wat dus eigenlijk de politietrainingsmissie is, waar ze dus ook druk mee bezig zijn geweest aan het begin van het jaar. Ja, dat is eigenlijk een missie die meer militair, of tenminste militair, die mag ik niet zeggen. Ik word het Nee, dat mag je dus niet. Kijk, daar zitten marechaussées. Ja. Daar zitten ook civiele politiemensen zitten daar. Het is de politie, mensen worden daar dus door de militairen beveiligd. Wij zitten in Kabul, in de hoofdstad. Wij hebben in principe niks met die missie te maken. Nee. Wij zijn door de Europese Unie zijn uitgezonden. Ja, dus die kritiek, je hebt hier wel wat te dwan. Er ziet een wij lege hebben klasse. nee, wij hebben het druk genoeg, maar Wat doe je dan op zo'n dag? Want ik neem eens maar, ik kan me dit helemaal net vaststellen. Ik Ja. zeg Kabul van me als een stik in de stad. Ja. Maar analfabeten die politie willen willen. En dan, nou ja, dus fout al. Ja. In een, wat een oud gebouw, in een locatie. Vertel eens, Ja. hoe gaat dat op zo'n dag? Nou, je begint natuurlijk eerst met de briefing om te kijken van hoe is de veiligheid in de stad en wat er allemaal de dagen van tevoren gebeurd is. Want we krijgen natuurlijk ook van alles wat er in Helmond gebeurt, wat in Kandahar is gebeurd, wat in Masar en Sharif of die andere steden is gebeurd. Dat lees je door, je gaat kijken wat de dreiging voor de dag zelf is, of er ook beperkingen zijn voor onze weg naar buiten. Want in principe ben ik elke dag buiten de poort. Ik heb overleg op het ministerie van Binnenlandse Zaken. Ik ga naar de Amerikanen van ISAF. Ik ga naar de Amerikanen van het MTMA. Ja, maar concreet even nou een politieagent bijvoorbeeld. De binnen agenten die komen bij jou. Wat leer je ze hè? Op het ogenblik, ik ben bezig met het opzetten van een alarmcentrale. Een 112. 112. Het heet daar 119. Ja, het heeft misschien iets te maken met de 11 september. Ik weet het niet. Nee? Oh. Ja, dat is mijn idee. Wie heeft dat verzonnen dan? Ja, De plaatselijke PDT, zeg maar. Ja, het kunnen ook een paar Amerikanen zijn geweest die dit hebben verzonnen. Dat kan ik echt niet zeggen wie het hebben Ja, want gedaan. het is in Amerika 911. Ja, en als je dat dus in het, volgens mij, ik weet niet, nee, het Arabisch leest de cijfers wel van links naar rechts, maar als ze dat inderdaad ook van rechts naar links deden, was het wel. Ja, maar je hebt dus een alarmcentrale opzet. Ja, daar zijn we druk mee bezig. Kabul heeft een alarmcentrale, alleen ja, die is natuurlijk heel basic. Je moet het niet gaan vergelijken met wat wij straks in Drachten krijgen. Hoe ziet het eruit dan? Er zijn 12 bureautjes, 12 celletjes als het ware, gewoon 12 hokjes. En daar zitten een paar calltakers, zitten erin, meldkamer. En dan komt er een Daar komt telefoontje een telefoontje komt er binnen. De een die kan met de computer omgaan, die typt het in. En dat wordt meteen naar de coördinator doorgezet die in het midden van de meldkamer zit. De ander die gaat het midden met de computer om, die schrijft het op, die geeft een papiertje naar de coördinator. Die gaat kijken in welk gebied het is. Ja. Dan gaat hij telefonisch contact opnemen met het gebied en dan wordt de melding uitgezet. En dat is heb je allemaal natuurlijk- poorten zet, zei ze maar. Nou, nee, zo draait het nou. Maar wij zijn dus druk bezig om dus ook een stukje archivering erbij te krijgen. Want ja, de archivering van de meldingen die er zijn, dat gaat in grote mappen. Gaat dat. En dat is eigenlijk gewoon in fysiek. Want wat Archief. trof van jou daar aan? Is het een rommeltje daar? Afghanistan?
Ja, ik vind het moeilijk om het een rommeltje te noemen. Het is primitief? Primitief is denk ik eerder. Ja, het is meer basic dan dat wij gewend zijn. Maar die meesten die hem opleiden, hè? Ja. Krijg je eerst een voorselectie zoals wij die in hebben, wie ze spreken? De mensen die wij opleiden, dat is hoofdzakelijk het midden- en het hoge management. Okay. Dus dat zijn allemaal mensen die hebben allemaal al een Die studie achter de rug. Lezen, schrijven, Engels kunnen ze, een heel groot deel kan Engels. Dus daar hebben we mee te maken. En wie is ik blieb maar je? Ja. We hebben echt het gevoel dat je wat dienen. Ik heb het idee dat wij als EU-missie, dat wij daar heel goed werk doen. Hoe blijkt dat dan? Mensen zijn dolblij dat we er zijn. Ze zijn leergierig, ze willen graag. Je merkt gewoon dat ze graag die veranderingen willen hebben. Kijk, 30 jaar ellende, 30 jaar oorlog. De Russen zijn er in de begin jaren 80 gekomen. De Mujahideen en de Taliban hebben daar in de jaren 90 hebben die daar gevochten. 2001 Operation Enduring Freedom, dat de coalitietroepen er kwamen om Al-Qaeda eruit te schoppen en de Taliban een beetje de kop in te drukken. 30 jaar ellende. Dus en je merkt gewoon, ze zijn het zat. De mensen zijn het zat, die willen gewoon vrede in het land hebben, willen het land weer opbouwen. Echt nog die omslag daar. Ja, we hebben trouwens ook nog een mooie foto van jou, want het is ook wel wat dubbel, hè, maar die wapens daar. Er komen naar je regeltjes en zit deze. No guns allowed en de zit hier. Ja. Nee, af en toe dan hebben wij wel eens dan mogen we de poort uit voor een social move, zoals het zo mooi heet. En dat was een foto bij het Merengebied, een kilometertje of 50 buiten Kabul. En ja, als je de poort uitgaat, dan moeten we dus helemaal zoals we daar dus op die foto stonden, moet je dus helemaal omgangen zijn. Een schervenvest om 15 kilo, je opsvest eroverheen, je lange wapen mee, je korte wapen mee. En dan zet je de auto, mag je ergens parkeren, maximaal voor 15 minuten. Maar dan moet iemand bijblijven. En ja, dan wil je misschien even een kopje thee of wat cola drinken. Ja, alcohol is natuurlijk in het land helemaal verboden, dus dat heb je daar niet. En dat mag natuurlijk ook niet als je dan ook nog in dienst bent. Nee, dus dat gaat altijd sowieso niet. Maar even een kopje thee of een colaatje. Ja, en dan in één keer staat er bij het restaurant no guns allowed. Ja, en dan mag jij weer niet naar binnen toe. Dus, nou, joh, hebben een heel soort beleefd. Ja. Wij praten aan ze nog verder. Ik hoe het politiewerk van Wouter de Vries en ik naar de speeltjes. We gaan nou, je zou het al alcohol daar in Afghanistan. Drugs en alcohol in het verkeer hier in Nederland. Het kost al hier een soort mensen het leven. En om jongeren bewust te maken van die risico's, wordt de alcohol- en drugsbril inzetten. En Joeke Kroeze, die zocht er even uit hoe dat viel dat je zijn ding op hebt. Jongeren die het rijbewijs hebben, toch een bijzondere test. Maar een alcohol of een drugsbril op, vielen ze hoe je reageren maar te volle op. Want ja, een soort jongeren, die broeken wel eens wat. Het probleem is dan, je bent er al onwend, maar je komt er geleidelijk in. En dan kom je van nuchter te staan in een drugs- of een alcoholbril. En dat is heel oors. Dan ervaar je dus wat je dus eigenlijk net kent. Nee, ja, klopt. Want zo is dan kom je er geleidelijk aan, ben je dronken. En nou ben je er niet van nuchter, ben je dronken. Dat is het echte verschil. Nou, het is een heel modieus model, hè? Ja, absoluut. Absoluut net onleven. Oh, wauw. Is dat? Oh, dit is echt een heel apart gezicht. Ik zit hier als in deze auto, ja. Nou, dat gaat wel lekker, ja. Ja, mooi. Oh, het wordt helemaal draaierig. Ja, hè? Ja. Is goed? Oh, ik denk dat het wel handig is dat ik even niet mee... dat lijkt mij heel goed, ja. In ieder geval gaan we naar dubbele bediening. Oké. Maar dat helpt me wel, hè, dat het goed gaat. Ik ben God, bij, ik vind het echt heel eng. Oh, shit. Shit, nog gaat het echt helemaal mis. Moet ik je links? Ja, een beetje dingen. Oh ja, nee, ik zoek zo de herabreden, ja? Ja. Oh, ik tril er wel haast van, ja, hè? Ik vind het echt heel eng, raar. Ik zoek gewoon eigenlijk net verder als mijn koplampen, zeg maar. En dan alles wat mij... Nou, ik heb de neiging om helemaal zo op mijn stoel zitten te gaan. En ik word er echt wat duizelig van. Is je nou weer een bocht? Ja, we krijgen nou een rotonde. Een rotonde? Dus een rotonde? Ja, als ik zie niks. Even de rotonde even omheen riest. Even zien. Oh. Hier houdt de baan op, dat zeg ik wel. Dat is wel een goed ding. Oh, ik zou nooit zo richting in. Ik vind het deer eng. Oh, yes. Nou, rechts helemaal uit de koers. Oh, waar ben ik al? Ja. Dan ben we van de binnenbaan helemaal naar de linkerbaan. Echt weer? Ja. Maar ik zeg echt helemaal geen fluit. Ja. Moet ik nou al stappen? Ja, stapjes aan maar. Ja, de trail is erop. Hé? Echt hoor. En hier is nou het geluk dat mijn lijst zit, want dat kun je altijd nog ingrijpen. Ja? Vreselijk. Ik heb wel training beneden. Ik kan me net voorstellen, als ik
als ik nou ergens zeg maar gewoon in de stad was hier of zo, ergens zeg maar. Het is gewoon echt net vertrouwd. Nee. Echt vreselijk. Ja, de trainer. Ja, echt ja. Als je onder invloed bent, dan gaan er direct de rem gaan los. Je denkt dat je de hele wereld nog kennen. En je zegt het net. Ja, je zegt het net. Nee. Hè? Maar je wordt dan driest en ja, dan krijg je natuurlijk nog volle meer rare dingen. Ja, nou, ik zoek iedereen horen hier. Ja, hè? Want het wel. Mooi Echt zo. weer. Mooi. Echt weer. Ja, dat is heftig. Wouter de Vries. Ja. Je bent politiewetvieder, maar je hebt ook altijd een gewoon agent west. Ja. Heel wel eens bij een ongeluk west werd iemand te volle drank of drugs op. Nou ja, zo'n ongeluk veroorzaken, maar een slimme geval. Meerdere keren wel. Ja, absoluut wel. Ja, dat is, men wordt oermoedig, zou men dan. En ik hier het net in de gaten en het is, men wordt oermoedig en dat denkt men, ik ken de hele wereld wel om. Maar ja, je zult de gevolgen elke keer maar weer. Ja. Ja, die gevolgen, daar woek het maar over. Hè. Je bent een politiewetvieder, dat wien je dus net altijd een agent. Je hebt zaken mooi maken in het werk. Ja. In 2001, vertel eens, wat is er toen gebeurd wat voor een groot part je leven ik verloren heb? Ja, in 2010 ben ik belutsen geweest. Met mijn collega ben we naar een heel slim ongeval geweest. Werd een jonkje van 2 jaar en een huid van 26 jaar en een famke 4 gewoonrekken binnen. En ja, daar ben ik toen destijds ben ik daar behoorlijk op afgeknapt. Wat wie er gebeurd? Je kwam bij de auto? Ja, wij kregen een melding van een onrijding met materieel. En dat is gewoon een blik onrijding om samen te zeggen. En eigenlijk we wien plaats en toen kregen we de jaren van een heel ernstig ongeval. Dat er een personenauto onder een oplegger in weer. Nou ja, goed, wij zetten de auto direct aan de kant. We creëren een werkruimte eigenlijk, hè, wat wij altijd dan al doggen. En ja, dan stap je naar die auto, dan zie je dan je vrouw een lies famke eruit halen. Ik zie wel dat de man weer overleden en ik zie dat lietse jonkje uit het stoeltje halen. Ja, en dat is juist dat jonkje daar in je stoel zitten. En ja, dat is bij mij een oorknapper geworden, om samen te zeggen. Ja. Ja, dat was in 2010? Ja. En toen heen nog wel onder het werk west? Ja. Ik ben, ja, natuurlijk, je maakt natuurlijk heel veel dingen dwan. Je maakt de zaak handelen natuurlijk. En voor de rest ging je gewoon weer om je werk. Want je moest niet met die vrouw praten. Ja, absoluut. Want dat is een stap die er natuurlijk direct komt. We moeten eerst zien van wat voor mensen binnen zijn. Waar komen deze mensen bij? En dan maken we dus het slechte nieuws naar de mem brengen. En ja, dat is natuurlijk een verschrikkelijk rare klus. Ja. En dat heeft uiteindelijk ten leidt dat jou een posttraumatische stressstoornis kregen. Dat heb ik wel verteld. Jou dat ik hoor mensen mooi. Ja. Ja, en dan kom je daarna weer. Ja, want eerst dan die stressstoornis. Hoe kom je daarachter dat je dat hebt? Ja, normaal is het zo dat je een posttraumatische stressreactietijd hebt. En dat wordt ongeveer een 6 weken. Dan maakt dat na zo'n zware traumatische gebeurtenis waar politiemensen bij komen. Want ik ben daar net uniek in, want al mijn collega's die komen daar mooi in. Ja, dat weet je ook. De politie geeft ook niet direct hulp als er zoiets... Ja, dat is nou weer verhoren. Maar in die tijd, in 2010, ik was direct daarna al opbellen. Ja, dan ben je nog samen met de zakelijke oorhandeling bezig. Ja. En dan ben je eigenlijk nog net onder die hulp daar. Bij mij is die posttraumatische stressreactietijd, is 6 weken, is net oergongen, maar dat is eigenlijk verergeren. Het pakt het in, het wordt ombouwd, je emotie bloot zitten. En dat rek is net kwijt. En dan gaat dat op een gegeven moment een eigen leven leiden. Het gaat je leven beheersen. Je gaat op een vlucht eigenlijk van je gevoel. En ja, je wordt er net prettiger op. Nou ja, in 2004 toen kwam het uit dat het op een gegeven moment verder komt. Toen ik bij een heel ernstig ongeval ben. En ja, dan komt je in een heel groot traject. Toen start niet in of zo? Wat zei je? Toen start je gewoon in, toen zeg je dit is te vol. Weer daar maar echt vol. Want omdat die gevoelens net kwijt krijgt. Omdat die emoties die krijgt er net uit. En ja, dan komt je in zo'n hele diepe put constant te longen. Want dan begint het natuurlijk voor je gezin. Dan begint het voor jezelf. Maar het voor de hulpverlening komt op stand. Dan hebben we dat gelukkig bij Politie Friesland is heel goed regelen. Maar ik je gezin, die maakt je weer helpen om een jaar lang om die hele zaak weer op rails te krijgen. En die emoties eruit te krijgen. Ja. Want dit... Nou ja, jou komen de boppen op en dan in 2009, je werkt nog wel een skoft als agent, weekagent in Heerenveen, dan kom je in 2009 bij de wordviering. Ja. En dan komt er een soort verademing denk ik, bij de Parsen in Friesland, want er is een man, het leek het alsof hij inderdaad oerol bij was, hij kan het onder woorden brengen. Ja. En dat is dan Wouter de Vries en die komt dan verskaten keren met zijn gezicht op televisie en dat is een geliefde bij de pers, want hij heeft altijd nog wel wat te vertellen. En ik mooi gevoel. Weet je dat je... Nee, dat weet ik net. Mooi dat ik bij het even maar komt dat terwijl? Dat je... ervaring, hè? Ja, maar is dat belangrijk? Dat zo'n man die dat vertelt, die het zelf maar de voeten in de drek zien het?
Wouter en ik, we kennen elkaar al jaren eigenlijk wat dat betreft. En wat dat betreft dan zeg ik ook het is gewoon heel belangrijk dat er iemand van de werkvloer ook die persverlichting doet. Ja, nou, dat doe je dus. Die hebben gewoon de ervaring van hoe het op straat leeft. Ja. En een stukje juridisch. Ja, want jou ook heel vaak. Maar we hebben een paar fragmenten achter corona gezet. Want het is zelfs saai. Ik typte Wouter de Vries in het archief. Ja. Nou, er komen echt talloze fragmenten voorbij. Want je bent zelfs wel eens 8 keer in de week op het Nijswest in Joet. Nou, we hebben er even een paar bij elkaar. Nou. Dus maar even maar. Hij is daarbij X-Line, waarvan Koper oorstellen is. Hij had heel het oor matten, maar dan nog tjoegen jaren. Daar willen we heel graag mooi in contact komen vanzelfs. Boord, goed registreren, onderzoek dat erin nog. Voor hier in ieder geval een 16 onhoudingen. We willen natuurlijk uitsluiten dat watersporters er mooi in contact komen. Dus wat dat betreft, dat werkt het ontzettend goed. Ja. Dus is hem, hè? Alleen nog even zonder televisie. Er komt een prettige man. Ik zeg nou, ik kom je eigen, ik lul je altijd. En dat is net goed voor een journalist. Nee, dat doet alles wijsmaken. Dat doet goed. Gebruik ervan. Dat is denk ik het probleem van de journalisten. Want ja, Wouter die vertelt wel en die praat wel. Maar klopt dat ook dat jou dat bewust doet? Van nou, ik vertel een mooi verhaal en jou is het idee dat ik ze alles vertel. Maar ik hou toch wel alles achter. Wat ze net weten. Nou ja, dus, dat is logisch. Ik vertel net alles. Dat is logisch. En ik ben altijd niet in, dat zit niet meer in. Daar ben ik natuurlijk opgegroeid. Ik ben altijd wel eerlijk geweest naar de meesten daar. En ik geloof mijn collega's, Anne en Fred, ja, natuurlijk. Absoluut. Maar het is ervan dat je het verhaal, probeer je daar een beeld bij te zetten. Dat ik de meesten duidelijk maatje wil dat elk meisje slachtoffer is die bij een misdrijf belutsen is, als is het maar een lepeltje of een varkje. Dat had van die mensen een grote waarde. En dat gevoel probeer ik erin te brengen. Ja, want maar is dat ook een opdracht van de politie? Dat ze zeggen, jou er nog even een portie normen en waarden doen, Wouter? Nee, dat krijgen wij net mooi in. Dat zit puur in jezelf? Ja, dat ga ik mooi krijgen. Want dat ben van die voorbeelden van, nou ja, die boef die is mooi 180 terug en wegwiekrieden. Die maar we pakken, want zulke willen we net in de samenleving hebben. Kun je dat zeggen als dan hoor ik het heel netjes. Ja, maar kun je dat zeggen als wordvierder? Is dat je taak? Ja, dat vind ik wel. Ja? Robert, vies dat ik? Ja, ik zit me net even vragen, moet je dan ook wat zeggen over die 180 euro voor zo'n klokhuis wat naar buiten... Ja. Dat is dan wel... Maar daar wordt ook naar gevraagd, denk ik, opeens. Er komen opeens vragen voorbij die misschien helemaal niet met een zaak te maken hebben. Nee, maar goed, daar wordt inderdaad naar gevraagd. Ja. En daarom zei en dan word je heel diplomatiek, of niet? Ja. Nou, die zaak gaat 2 kanten. En deze meneer is eerst naar de media gestapt en toen naar us. En zonder dat mijn collega eerst... en als hij eerst naar jullie was gestapt, had hij dan... Nou, dat kan ik dus net over oordelen. Nee. Maar hier misschien een goede kans gewoon dat de zaak separeerde, of dat de zaak al was. Dan moet hij dat niet horen nu. Nee, maar dit is dus... maar goed, dat is wel iets van... hij staat eerst naar de media aan. Dan worden wij maar de reactie in de morgen zetten. En dan zeg ik van jongens, dat is net goed bezig. Spreek die collega er eerst op gewoon. Ja. Maar het verhaal had 2 kanten. Hè? En meer wat ik net ook zei. Oh, dit is een diplomatiek antwoord. En nou maar sta ik trots zeg je. Ja, en dan zit die jongen en dan kist het er meer. Dan is het zo knuffel meer. Er zijn natuurlijk ook mensen die wel eens de politie hebben aangesproken en die dan gewoon alleen maar tegen een muur aanlopen. Zo voelen ze dat. Ja. Dus, hey jongens, dit bedankt voor het persoonlijke verhaal. Want we beginnen nooit speeltje daar. De band die binnen flink on the gong. Ja, het wie wilde wieken van cabaretier en speeltjemaker Robert Brouwer. Want de oud-inwoner van Drachten die ontwikkelde het grote basisschoolspel. En dat was deze week uitkezen naar Watterswoord van het Ier. Ze zijn lekker aan de gong. Ja. Robert, ik kan me vaststellen, dan heeft nou nog een doze. Dus dit het grote basisschoolspel op. Er komt aan die sticker op, vlak voor Sinterklaas. Ik heb hem er hier al opgezet bij deze. We hebben een paar stickers mee naar huis genomen. Dat is wel heel nuttig voor de verkoop. Ja. Nou, want we zorgen de band dan mooi aan de gong. De cameramensen staan er ook bij. Ze ben ik stil, dus dat is echt goed. En ze lezen de kaartjes ook. Even in 2 zinnen, wat is het voor spel? Heel simpel. Het is een spel waarbij je met verschillende leeftijden tegen elkaar kan spelen. Je beantwoordt vragen op je eigen niveau. Je speelt tegen elkaar en je probeert diploma's binnen te halen van alle schoolvakken van de basisschool. En wie als eerste 6 diploma's binnenhaalt, heeft het spel gewonnen. Ja, maar zo makkelijk is het net. En zo makkelijk heet het niet betocht. Zo makkelijk is het niet. Er zitten nog een aantal andere. Er zitten ook wat elementen bij in dat je elkaar flink dwars kan zitten. Dat vind ik altijd leuk. Ja, ik vind het belangrijk in het spel dat je elkaar even goed... even een beetje irritatie binnen gezin. Dat is natuurlijk leuk als je op eigen niveau kan spelen. Maar je moet elkaar een beetje kunnen irriteren. Maar de grap van het spel is wel dat ook de jongste kinderen dus van groep 3 zou in principe kunnen winnen van iemand van groep 8.
Want je speelt op je eigen niveau. Ja, want we zeggen hier nog Ben van Tolven en van Acht. Ja. Dat kind. We hebben net de groepen al. En het is niet zo dat, bij heel veel spellen is het zo, als jij in groep 8 bent en je speelt met je kleine broertje of zusje, dan win je altijd. Of je laat hem winnen, dat kan je natuurlijk ook doen. Maar hier hoef je hem niet te laten winnen, want hij kan zelf net zo makkelijk winnen. Maar wat is nou de basis van het spel? Want als ik het zo bekijk, dan doet het mij denken aan Mensergie niet. Ja, nou, het is absoluut geen Mensergie niet. Nee. Ja, je moet wel... Triviant vind ik het. Triviant een beetje. Het lijkt denk ik iets meer op Triviant dan op Mensergie niet. Want je haalt dus wel diploma's binnen, zoals je bij Triviant die taartpuntjes binnenhaalt. Nou, groot verschil is wel, het is natuurlijk voor kinderen. Hè. Bij Triviant heb je als je een beurt hebt en je hebt goed, mag je nog een keer. Hier absoluut niet. Hier gaat gewoon de beurt snel door. Je moet natuurlijk continu wat gebeuren. En hier zitten dus, bij Triviant is ook dat hele pestelement zit er ook niet in. Maar ik wil even, een paar stappen Mensergie niet wel, ja. Maar het lijkt echt niet op Mensergie. Nee, heel graag. Maar het heeft toch net het gevoel, ik bedenk nooit spultjes. Ik heb er nog nooit in mijn hele leven nooit gedacht van nou zal ik eens even op de media een speeltje bedenken. Waar komt dat wel bij jou? Ja, nou ja, het schijnt trouwens, dat schijnt duizenden mensen, ook in Nederland, schijnen dus zo nu en dan spelletjes te maar hele minder dus. Dus ja, nou ja, goed. Ik moet veel reizen. Ik ben cabaretier natuurlijk, dus ik speel op scholen, op basisscholen ook en op middelbare scholen. Dus je zit veel in de auto. Ja, en het is, mijn technicus zit altijd naast me, die slaapt altijd. Ja, dus dan die gooit trouwens heel vaak een klokhuis uiteraard. Dus hij vaker dan ik, dus als hij oplet nu dan... Maar hij zit er en hij valt altijd in slaap. En dan zit je in de auto en je rijdt en je zit soms 3 uur, je moet in België ook wel spelen. Zit je 3 uur in de auto en dan ga je dingen bedenken. Maar even door die vragen, hè? Die certificaties tegen. Ja. Dat versteer ik wel voor eerst, no? Ja. Maar die vragen, want er komt, iedereen die kennaars die vragen natuurlijk al die beantwoordjes natuurlijk. Maar er komt dat ik met een vervolg komen, wist er aan het wanen dan? Ja, er zijn in het spel zelf zitten 2200 vragen. Okay. Dus daar ben je nog wel even mee aan het spelen. Ja, heb ik allemaal zelf bedacht. Ja. Deze set die in de doos zit, heb ik met een vriend van mij bedacht. Die is onderwijzer, Jan van der Veen, en die werkt op een school en we hebben met z'n tweeën bedacht. Nu is er ondertussen een uitbreidingsset. Dat hoort tegenwoordig zo bij spelletjes. Dus nog een keer 2200 vragen, die komt binnenkort uit. En waar ik nu op dit moment mee bezig ben, is een taalset. Dan ga je niet in plaats van 6 vakken van de basisschool, neem je 6 onderdelen van taal. En daar heb je dan weer 2200 vragen over. Dus die komt volgens mij in januari ergens uit. Zo. En hierna moet ik nog met een rekenset bezig zijn. Ja, maar precies. Maar dan heb je dus dat spul en dat kind naar jeden mooi en op basis kwam. Het wordt nou goed verkocht ook, 15.000 stuks. Ja, er zijn al heel veel verkocht. Keer hoeveel is dat voor de makker? Ongeveer €1. Oké. Ja, dat is ja. Ah nee, maar je bent op vakantie geweest omdat je al die verhaaltjes... Ja, nou hoop ik dat de eerste uitbetaling is nog niet binnen. Er gaat 1 keer per jaar de boekhouding in april pas. Ik hoop dat volgend jaar dat we goed op vakantie kunnen. Okay. Ja. Zit er nog meer in de pen? In de hollen? Ja, want ik heb meer spellen gemaakt. Ja? Ik heb ook spellen bedacht voor volwassenen. En daar ben ik nu in onderhandeling met een uitgever. Tipje? Dus, dat is een spel, echt een veel uitgebreider, ingewikkeld strategisch. Ja, want we hebben nog maar even, dus even niet kwart. Wat is het voor spel? Wat? Ja, als je dan nog ergens mee... Risk. Okay. Ik ken nog vanuit de studententijd veel risken met elkaar. Daar lijkt dan maar ook weer heel kleine fracties. Okay. En ik ben met Noordhof in onderhandeling over een spel over het maken van woorden, lettervreters heet het. En ik ben met Noordhof ook nog met 2 andere spellen in onderhandeling. Dus er zit van alles in het vat. Okay. Bedankt voor je komst bij de heren. Ik zal even bij die band jaren hoe het mooi zo is, want die speeltjes die ben heel leuk, maar die band die hebben het makken. Hey jongens, hoe gaat het? Vertel eens even. Is het leuk? Ja. Oh, dat is moelenvol. Hoe vies het? Leuk. Dit is even een vraag. Ik wil even een vraag zien. Oranje. Wat is niet een zwemvogel? De eend, het roodborstje of de vuut? Het roodborstje. Ja, dat klopt. Nou, jongens. Ja, wat? Goed. Ja, goed zo. Nou, dan mag je toch wel even verder. Ja. Hey, succes. Morgen. Sinterklaas alweer, hè? Oh, wat gaat dat rap. Dat vind ik zelf zo rap in ieder geval. Leuk speeltje. De kok. Het is clear. Oh, dit is heerlijk. Mooi. Ja, bedankt. Ja, de bedoeling, hè? Hoe is het? Om hier wat de mensen te helpen onder de spotlights even wennen. Ja, nee, mooi. Leuk. Ja, gezellig toch, hè, hoor. Succes. Ja. Zet hem op daar, hè? Bedankt. Even de vieze Erik Heeg. Door ik. Ja? Ja. Oké. We gaan naar de minuut. Want de minuut deze week hebben we omtekend voor een heel bijzonder benefietconcert.
Erwin Heitink uit Antwoord, die zit je bij de microfoon. Ik zal even naar hem toe. Dag Erwin. Goeiedag. Ja, je hebt de krukken bij je, wat is dat? Ja, zelf een ongemakje gewoon. Okay. Dus, niks slims? Nou, mijn enkel is dwarstroskopt. Okay. We hebben het even over de minuut. Ik zag hem al rennen. Vertel, wat is er jong te beleven bij je in de kroeg? Morgen dus. Morgen, ik heb morgen we hadden morgen een benefietconcert. Ten bate van mijn broer. Die had ontdekt dat er een tumor hier in zijn voet. Hij zijn voet amputeerd. En dan moet het hele huis... Zo heftig. Maar er onpast werd en daarvoor hadden we dus een benefietgala in Oudwoud. In een café het Jerrebarnest. Daar hebben we onder orde hebben we daar Frank van Etten, het IJsselduo, Bert Zwier. Ja, het zijn piraten leuk, hè? Ik ken ze net, maar... Ja, in totaal hebben we 22 artiesten. Dus, en die komen bij jou in de kroeg? Ja. En die zongen en alle opbrengsten gaat naar je broer dan? Inderdaad. Wat heeft hij nodig? Hoeveel geld? Oh, dat weet ik zo niet precies, maar aardig wat. Ja, want hij maakt dus, omdat hij een voet mist, met alles leaksvloers werken. Ja, het huis met een lampasser, nee, met een lampasser auto gaan, dat soort dingen alweer. Dus ja, er zijn altijd sponsors welkom. Ja, nou, doe nog een hartekreet. Je hebt nog 4 seconden. Graag, als je sponsoren willen, kun je altijd weer ommelden. Ja, en lekker drinken dus. Ja. Nou, succes en mooi. Ja, dank je. Hey, wil je hem dit nou ook? Dan kun je me een mailtje sturen naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Nou, het zit erop. De band die kunnen de strit op voor nog meer gesnopt te worden. Dit wie neet, ont, na je weekend vreed. Nou, succes.